ben hier in Hotel Café Restaurant Terenstra. Mevrouw. Dank u wel. En toen had je hier één keer gesalvoteerd een hele bijzondere bezieker, of net? Ja, eigenlijk elke dag. Ja, ik show hem nou even net, maar meestal als er mee buiten shotten, dan komt er bij me. En dat is een kraai, of een ka. In het Nederlands een kou. Meestal rook ik hier even niet. Zo ben ik meestal niet meer roken. En dan zit ik hier en dan komt er altijd. Maar nou net dus. En aan jou is wat eten of zo? Nou, eigenlijk alleen nog wat de fut met. Dan, meestal komt er bij me op de schouder en dan jou kom even een stukje koekjes. En als de meisje ben, komt dan jou om een heel koekje en dan vliegt de fut. Maar dan was raad ik hem net kwijt namelijk. Maar deze die houdt nergens om. Ja, ga je er nou net. Ja, hij ziet je bij me op het terras en dan begint het een beetje... Ik heb vroeger zelf altijd een K-hand, dus dan wist wat zij wat bezig. En hij kwam telkens dichterbij. Nou, en sindsdien, hij shot me buiten en hij komt. Hij denkt, er is wat te hel in, dus... Hey. Dit is hem. Dit is hem. De echte. Maar ik vind het wel frappant. Hij doet het alleen nog bij mij. Als er hoorpersoneel buiten is, doet er niks. Komt er net. Maar dan had ik, ik kom mijn gezicht maar even te letten en hij springt me op een nek. Ja, ik vind het mooi, maar ja, een heel soort mensen hebben er les van. Dus hij moet eigenlijk fut. Want ja, hij vliegt meestal in de heren en hij zit op de zadels, maar te pikken. Maar er is een heel soort meisje ben bang voor hem, die fietsen gewoon om. Hoe moet het nou verder met het beestje? Nou ja, hij moet je waai. Meestal hebben er les van. Dan moet ze hartstikke het nemen van een grootste kameraad. Ja, eigenlijk wel. Want ja, anders is er alleen nog een beetje buiten, alleen nog te roken. En dan, ja, dan heeft ze een maatje. Die zelfs soms wel mooi rookt. Ja. Bedoel. Auw. I've been seeing your soul. Give me things that I wanted to know. Tell me things that you've done. Yo. Ik kende meerdere mensen die longboarden. Maar eigenlijk dacht ik, ja, dat is helemaal niks voor mij. Ik ben helemaal niet zo'n stoer typeje. Maar toen zei zo'n jongen dus van, nou, wil je er een keer op staan? Ik zeg, nou prima. En eigenlijk stond ik erop en ik vond het helemaal geweldig. En ja, toen ben ik eigenlijk steeds vaker op een longboard gestaan. Op een gegeven moment was ik zo enthousiast en dacht, nou, ik koop zelf ook maar eentje. Kijk, cameramannen. Wat een toeval. Hey, cameramannen. Ja, we zaten eigenlijk in hetzelfde vriendengroepje een beetje op school. Ik ken er van school. En ja, zo zijn we eigenlijk met elkaar in contact gekomen. En toen had zij de longboard nog niet. Maar toen is dat verder gekomen en ja, we gaan echt heel lang op terug.
Ja, je kan proberen om als je afzet die voet een beetje te draaien. Ja, die. Oh, die. Ja. En dan als je gewoon rechtdoor gaat, kan je hem weer naar voren doen. Het is heel erg ontspannen om te doen. Je moet er wel heel erg op concentreren en dat zorgt ervoor dat je een beetje relaxed wordt eigenlijk. Ja. Je denkt een beetje aan andere dingen, want meestal gaan wij een beetje praten, een beetje lopen. Maar het is toch een soort uitlaatklep voor ons dat we buiten zijn en samen. En ja, het is echt gewoon leuk om te doen. En meestal komen we gewoon de gekste dingen tegen onderweg, weet je wel. Ja. Selfies maken en dan, ja, het is echt puur voor de lol eigenlijk, om een beetje eruit te zijn. En, Ja. echt leuk, ja. Ja, en dat pratenonderwijs, dat is nevens mij vooral slap ouwe horen. Ja. Dat is echt ouwe hoer, inderdaad. Want waar gaat het over het algemeen hoor? Nou ja, eerst denk ik een beetje thuissituatie, dat soort dingen. En daarna gaat het al heel snel downhill, weet je wel. Dan wordt het echt gewoon hele flauwe humor. En, ja, dan hebben we lol. En wat moet ik verstaan onder flauwe humor? Je moedergrappen. Nee, daar gaat het niet om. I've been seeing your soul. Give me things that I wanted to know. Tell me things that you've done. Dus iemand jullie sigaretten voor me willen halen bij het kleine winkeltje daar, want ik ben mijn ID-kaart vergeten. Ja, we worden momenteel gefilmd. Door Omroep Friesland. Ja. Serieus? Waar? Op de cover, zet erbij. Nee, Maar nou staan je 2 persoons voor mij en ik zit maar in longboard. Hoe kan dat? Ja, ik ga een nieuwe kopen, dus dan kan zij op mijn oude en dan kan ik op mijn nieuwe. Dus het moment zit er rond te komen. hopelijk wel. Ja. Ja, nee, lijkt mij wel leuk. Maar ik vind het ook zo wel leuk hoor, dat je een beetje samen bezig bent. Samen met 1 longboard. Ja, klinkt misschien gek, maar ik vind het wel leuk.